Het succes, dat zijn mensen. Dat is het. Niet meer en niet minder. Zij maken onze tent. En tuurlijk hoort daar een ondernemer bij uiteindelijk voor de laatste beslissing. Maar als ik zie, sommige mensen hebben 17 jaar geleden hun vaste baan opgezegd bij een Jumbo te komen werken. Waar toen nog maar 45 winkels waren en nu meer dan 700. Ja, dat zegt wel wat. Na zontje nieuwe naam eigenaar Titus Vocht het aanskiën van de Jumbo in Dokkum. De onkomende verbouwing van de supermerk wie voor hem de wichtigste reden om het stokje nul uit te dragen. Nou ja, je komt op een gegeven moment op een leeftijd dat jij zelf denkt van als ik nu nog opnieuw moet gaan investeren, dan zou het betekenen dat ik tot aan mijn 7e nog door moet, 10 jaar lang dus. En daar heb ik uiteindelijk voor gekomen dat niet te gaan doen. Daar bedoel je misschien je bedrijf wel tekort mee, maar ook voor jezelf. En daar liggen voor mij genoeg uitdagingen om op andere vlakken actief te zijn. De familie Kooistra uit Bolzet neemt de supermerk oer. Zij beheren al meer dan 10 Jumbo's en daarom zal er wel wat verrooien. Titus die was eigenlijk elke dag aanwezig, die was aan het helpen, die kende iedereen bij naam. Echt gewoon betrokken. Dat was echt was heel fijn. Dus dat wordt aan ze wel wennen met de nieuwe eigenaars. Klopt, ja, die heeft ook al aangegeven van die moet natuurlijk overal zijn. Dus die zal misschien 1 keer in een paar weken aanwezig zijn. Dus dat is natuurlijk zeker een hele verandering. Vocht is grutskop wat hij en zijn team trodieren hinnen Delzet ha. En ik al zal hij minder in de winkel komen, hij had de komende tijd nog genoeg te doen. Als ik mijn agenda zie, dan heb ik de komende weken zeker nog geen rust. En dat ook niet, maar het is een beetje afbouwen. Maar ik ben ook druk met onze stichting Ik Ben Wil. Onder andere, maar het werkt ook, er zullen ook zaken afgewerkt moeten worden. Dat neemt de komende tijd nog wel in beslag. Maar het is een ander tempo. En dat is wel heel erg leuk en fijn. Nou, dan gaan we allemaal aan werk.